Hoogland West. De M5. Even weer een proefritje maken. Dus even vlogen de pedalen eraf, dus ik heb weer SPD erop gezet. De oude weggegooid. Verder heb ik de vering aangepast, mijn oude RST. Demper erop zit. En die veert een stuk beter dan de oude die erop zat. De kabels heb ik aangepast. Het stuur die wiebelde nogal. Er zat heel veel flex in. En nu stuurt hij weer heel strak. Makkelijk met één hand sturen. Het is hartstikke mooi weer. Er staat wel wat tegenwind. Daar heb ik geen last van op deze fiets. Spiegeltjes ook noodzakelijk. Op een lichtfiets heb je altijd een spiegel nodig. Een kapelletje. Koelworst. Nou, weer een stukje op de lichtfiets oefenen. Dan gaan we even de Slaagse weg in straks. De Krachtwijkerweg heet dit. De vering die helpt uitstekend. Veert echt super goed. De fiets weer een stuk comfortabeler. Vogelbroeder gehaald.
naast de M5. Kabeltjes heb ik wat los van het stuur gehaald. Versnelling afgesteld. SPD-pedalen. Spiegeltje. Hier zie je de RST-shock van de Wizard oorspronkelijk. Ortlieptassen kunnen mooi op de bagagedrager. En de Insta 360 achterop. Selfie stick. Monopod. De oude stoelhoes. Oorspronkelijk bij deze zitting hoorde. En ik een hele tijd op de Wizard heb gebruikt.